Nou, hoe beter als het aanwezig is, hè? Dat ben ik. Dat ben ik. Jij bent de voorste, Josje. Ja, ik luister mee. Ja, Ja, is wacht maar. Oh, zeg. Oh, hij zie je aan. Dan moet je even opletten hoe je moet tellen. Oh, sorry. Hier is het. Hey, Mario, is dat joh? Maar nooit dicht. Nog wat? Ja. Dat is niet te belachelijk. Wat ben je er nou? Wat ben jij aan het doen? Hey, doe maar wat. Nee. Zo staat het, hè? Ja, dat stond voor mij net ook, maar dan gaat het schiet niet op. Ik had hart bijna leeg. Kijk, ze zo. Oh ja, dat weet ik niet meer. Oh ja, zo. Onthoud. Ja, dit was wel beslist. Ja, waarom moet ik niet zo doen? Ik wel leuker. Ja, dat ben ik geen rust wil. Wat is de tijd? Door een ander volksspieken, dan kan dat wel. Doe het beter. Ja, stel.